Joop, 1-1 tegen VVV. Ben je daar nou tevreden mee of had het er misschien wel meer in gezeten? Nou, als je het beeld van de gehele wedstrijd ziet, waren wij de eerste 20, 25 minuten de betere ploeg. Naar de rust toe, vanaf de ongeveer die periode, vind ik dat VVV het initiatief inneemt. Omdat ik vond dat we niet meer kort genoeg dekten. Geen lichaamscontact meer maakten, dus geen duels. Het is dan het net niet verhaal. En dan mogen zij uit een vrije bal ook nog de 1-1 maken. En dat vond ik een hele slechte fase van ons. In de hele tweede helft waren wij de betere ploeg. Niet dat de grootste kansen er waren, maar wel Bergkamp. Die kon hem vlak voor de goal vrij inkoppen. Kon hem helaas niet raken. En we hebben wel het initiatief constant getoond. En dan blijft het gevaarlijk natuurlijk dat zij eens een keer ertussenuit kunnen knijpen. Maar veel leverde dat niet op. En nogmaals, zonder al te veel grote kansen te hebben gecreëerd, waren we wel de meest dominante ploeg. Ja, achteraf wel. Het kon beide kanten opgaan op het laatst. Dus ja, ik kan wel leven met de punt. Ja, want de eerste helft beginnen jullie heel erg goed. Al vroeg op een 1-0 voorsprong. En daarna zie je heel langzaam de wedstrijd een beetje kantelen. Hè? Ja, eerst 20 minuten begon nog goed. En dan zag je wat we wilden. We wilden druk zetten. En na 20 minuten zat er niet meer zoveel druk op. En dan kregen we het lastig. Enig idee hoe dat kan, dat langzaam dat je de druk verliest? Ja, misschien als je met balbezit, als je het goed doet, dan heb je meer rust. En is het conditioneel ook. En als je dan lange ballen gaat spelen en het gaat heen en weer, dat is, dan krijg je het moeilijk. Ja, want thuis zetten ze ook geen druk. Dus dat vond ik, had ik al gezien. Dus dan gaan ze het bij ons ook niet doen. Dus inzakken, een blok maken en zorgen dat je erdoor komt. Ja, en dan gaat het gepaard om hun los te maken. Met beweging, positiewisselingen. Misschien is een bal achter de laatste linie droppen om hem achteruit te dwingen nog. Om dichter bij de goal te komen. En genoeg initiatieven tonen. Nou, dat vond ik eerst 20 minuten wel. Hè. Vanaf de aftrap eerste helft was goed. Daarna niet. In de tweede helft, ja, proberen gewoon te winnen. En hebben we dat niet kunnen doen. We gingen ook gewoon aanvallen. Maar op het laatst zag je ook dat ze ook gevaarlijk werden op het laatst. Dus het kon beide kanten op gaan. We hadden de vijf, van de vijf, vier uit. Nu ga je weer een cyclus van twee uit. Dus als we daar goed doorkomen, dan blijf ik, denk ik dat we ook voor de laatste snik gaan.